Rustige jaarwisseling. Over het algemeen kan worden gezegd dat de jaarwisseling op Curaçao rustig is verlopen. Dat zegt de politiewoordvoerder Maurits Rosalia. Hij heeft laten weten dat er 9 aanhoudingen zijn verricht tijdens de jaarwisseling. En dan gaat het om gevallen van relationeel geweld, mishandeling, vernieling, rijden onder invloed van alcohol. En er waren verschillende verkeersongevallen met gewonden, 5 in totaal. Sommige slachtoffers moesten naar de spoedeisende hulp van het CMC worden gebracht. Volgens de politie ging dat vooral om roekeloos rijden. Helaas kwam relationeel geweld prominent naar voren in de gevallen waarbij de politie assistentie moest verlenen. En er zijn zelfs enkele aanhoudingen verricht. Toch is de overgang relatief goed verlopen. De politie bereidt zich nu voor op carnaval en heeft ook al maatregelen genomen in verband met Fuikdag van komende zondag. Nog één geval dat extra aandacht heeft gekregen, dat gebeurde vlak voor de jaarwisseling. Daarbij zijn 6 Nederlandse vakantiegangers slachtoffer geworden van een brutale overval. De toeristen hadden een huis gehuurd op de Avesweg in de wijk Buena Vista. In de nacht van zaterdag op zondag kwamen enkele gewapende overvallers dat huis binnen. Alle toeristen werden vastgebonden en daarna gingen de overvallers er vandoor met onder meer telefoons en geld. Pas nadat ze zich hadden kunnen bevrijden, konden ze de politie bellen. Die heeft de zaak in onderzoek.